Joet 74 jaar waard Friesland bevrijd. Canadese tanks rollen door de Grenzenstreed bij Ljouwert binnen. De bevrijders waren toch duizenden mensen binnenhellen. Er werd een groot feest vierd. Hoe oors werd Joet in de Steerterseel dat vanwege de corona de politici thuisblijven moesten. Commissaris van de Koning Brok spruts elke keer via een beeldverbinding en Omroep Friesland ta. Het slaan van een brege tussen nou en 75 jaar luidt voor de hoorn. Het is zelfs al een cliché, de uitdrukking dat wij in stee van tjen de bezetter nou vjochtje tjen een onzichtbare vijand, een virus. Maar wij moeten oppassen, met vergelijkingsmooi de oorlog. 5 jaar lang zucht ze onder een vrede bezetter. Dat geeft us voorstellingsvermogen te boppen. Ek nou. De minister van Inlandse Zaken hield er Joet Oost-West, ambassadeurs en veteranen. En nou wie het onwennig stil. Ik vind dit wel een beetje piekenvel, moet ik eerlijk zeggen. Dat toch de intimiteit en dat ik hier mensen bij binnen. Maar ja, het verhaal is er wel. En dus in die zin had het mij eigenlijk wel rekken. Ja. Na de steertevergadering wie er een kranslezing bij het Stadhuis van Ljouwert. Bij de plaquette van de Royal Canadian Dragoons, die de Haatstad bevrijd ha. Vrijheid is niet vanzelfsprekend. Het leed van de oorlog is niet verdwenen met de verdrijving van de bezetters. Tot op de dag van vandaag zijn er mensen die nog iedere dag leven met de gevolgen van die tijd. Een oorlog is niet voorbij als de wapens zwijgen. En de vrijheid was in Friesland zwaar bevochten. Sober, zonder muziek, publiek en de nog libbende Canadese bevrijders. Maar dat bloot betinken wichtig. Ek Joet. Dan is het betinken van een tijd die veel slimmer weer. En waar niks mooi, waar niks kan, eigenlijk nog wel wichtiger en misschien nog wel een beetje dichterbij in de tijd, in de crisis waarin we nu zitten. Dus ik denk dat het betinken om dit tijd van de Wereldoorlog een wichtig moment is in de crisis waar we nu binnen. Als laatste leidt Buma een krans bij de oorlogsgraven op het Noorderbegraafplak in Ljouwert. De taspraak van commissaris Brok is joen om Jelvertsien nog een keer in zijn geheel te zien bij Omroep Friesland. De bevrijdingsroute die de Canadezen 74 jaar verlien in Friesland makken is joerd op een nij oorlijn. Drones gaan van Appelskeer naar Ljouwert vloeien en hadden bij opnames maken. Deze dronetocht is een onderdeel van het LF 2028-project Friesland van Boppen. De Friese burgemeesters willen hiermee Elsenien een het onder de riem steken in deze drege tijd. In eerste instantie zou er ook een helikopter mee vliegen, maar dat is op het laatste moment verbinden. Daarom zullen drones de komende 2 weken op werkdagen boven de provincie vliegen. De drones volgen Joet een oude legerjeep die van de morgen start is vanuit Appelskeer. We hadden destijds in 1994, toen we de bevrijding heel groot vierd hebben in Ljouwert en in Friesland. Toen hier we 850 Canadese veteranen hier naartoe hadden. Toen hebben we de originele kaart gekregen en die hebben we nadrukken laten. Een van de routes, want ze hier meerdere routes in het noorden. Ze gingen naar links en naar rechts en rug terug. En wij zullen de route rug terug naar Ljouwert volgen. Wat we bezieken daarmee is eerst natuurlijk een eerbetoon aan de Canadezen, maar ook om je in te libben wat het wie 75 jaar lien, doet er ook op je sketten weer. Toen wie het echt nog heel gevaarlijk wat ze dienen. En dat is nou voor u vanzelf helemaal net. Maar dat besef had je wel als je erin zit van hoe kwetsbaar je eigenlijk bent. De drones volgen de jeep op een voet. Maar het vleenschema is toch het crossen van de helikopter wat onpast. Ik mij net overal leeg vleen worden. Werd toch bijgelijks mensen in Wienjewaard de hele mannen vergees op de drones wachten ha. Maar de organisatie maakt het goed en zullen plakken dat acties opzet binnen alsnog drone-opnames meidje. Een beetje later als op schema komt de jeep aan bij de Oudehouw in Ljouwert. Ja, het was prachtig. Hartstikke mooi. En wat we heel bijzonder vonden, wie en de meesten aan de kant van de dik, alle vlaggen die het uithingen, dat we echt een bevrijdingsgevoel, om het zo maar te zeggen. Dit wie de bevrijding van Ljouwert. En dat bedenken we, Joert. Dus dat is een heel belangrijk moment.
Ja. En dat doet hij ook wat. Het emotioneert. Ja. Ja, te weten dat 75 jaar verliezen hier die Canadezen wien. En dat toen de mensen echt veel nou ben we bevrijd. Dat is een heel belangrijk gevoel. De oproep wie om Joet vooral wol de vlaggen in stok te dwan van 75 jaar bevrijding. En dat gebeurde ook, zei ik in de dwarpen om steeds hinnen. Ligageer in Toppenhuizen. Gosse Skra wie 4 hier doet Friesland bevrijd waard, maar hij weet het nog best. Ik ben op een Zuidijn, op een grote Zuidijn. En ik kwam er van Heerenveen, Jouweren, de dik langs de Canadezen en daar hebben ze jongen. Skra vindt het wichtig dat op een soort plakken de vlaggen wappert. Ja, het is 75 jaar lint. Nou, en naast mijn 4 mooi, een mooi wegvliegen. Ik vind dat moet blijven. En jou had het zelfs ook de vlaggen buiten. Ja, weer van mooi, hier voor de eerste. En is dat dan een Nederlandse vlag? Nee, nou de Friese vlaggen. En naast nog 4 mooier dan de Nederlandse vlag.